Schwarm doen, want dat zie je gewoon. Dat maakt het richtig, dat Schwarm. Dat maakt het richtig, joh. Ja. Die Mädchenhandball, je zegt dat ze jong goes zijn. Met die wiese brücken, zie je dat? Dat zijn van die oude die jong goes zijn. Ja. Rita, der Fridolin am Eierstein ist Musik, am Eierstein ist Tanz. Jolle pak dat dicke Rita, der Fridolin. Meneer Wendel, goedenavond, gezondheid. De leuner heeft bestemming in de loop. En wat niet goed op die spiegelbeeld vind ik onhopen. Ik denk dat ik mijn zelf vanzelf weer van de schijn van de maan en tot de nacht. Hoe keren, zuster, willen we aan. Ik kom de bergen rond de rotsje. In bekende meneer van de YouTube. Nee joh, jede meneer joh. Ja, hadden de pannen gekregen. Nee joh, ik weet dat echt zo. De muziek vind ik best wel gaat getikt. Maar ik haal alleen maar op een pot die koffie. En dan je voor. Ja, je